De Boerentoren schrijft, heet het gedicht. Maar dat is wat op de Boerentoren heeft gehangen. Enfin, de laatste strofe, dus ik zal het helemaal voorlezen nu. En dat was een liefdesverklaring aan de kathedraal. Maar het gaat ook een beetje over mijzelf natuurlijk. Over mijzelf. De Boerentoren schrijft. Waarom vertoef ik plomp, verloren, hoekig in uw ranke schaduw, kant, uw broderie van steen als toren u te min, als minnaar u te jong. Verleent desal niet te min, niet net het logge aan, de sier van schoonheid, zin en is het lompe soms niet tot bewonderen van verfijning meest geschikt. Zijn niet zodoende u en ik, dat stomp geboren vierkant van gewin, die stroeve boer verstomd door uw verschijning, toch tot elkander voorbeschikt. Aanvaard mij, neem mij, ziet mij staan. Begint met mij zo dag, zo nacht, uw pracht van vooraf aan, ook kijk dan, houd van mij, bezwijkt, houd u niet in. Maar dan heel groot op de Boerentoren, hè? Dit. Staat ook in het schermetje.